Het nieuwe Vastelovenscafé is tijd klaar. André, daar is het café. Heb je er zin in? Wat gaan we doen? Ja, we gaan naar binnen. We hebben natuurlijk heel veel artiesten en die stonden op ons te wachten. Ik zou zeggen, kom, we gaan naar binnen en gaan beginnen. Lara, ga je ook met naar binnen? Ja, rennen zou ik zeggen. Nou, rennen, gas erop. Ze kennen elkaar al jaren vanuit de PNM-sessie die elk jaar gehouden werd in Peel en Maas. En ze waren een keer aan het spelen. Eén komt uit Koningslust en de andere komt uit Kessel. En ze dachten, laten we eens meedoen aan een Kromme Gulden concours in Kessel. En dat hebben de dames ook gedaan. Nicky Seelen en Simone Loze. Dames en heren, even applaus voor de dames. Hey. Ja, dankjewel. Ja, Nicky, hoe zit je erbij gekomen om mee te doen aan het Kromme Gulden concours? Want dat is toch heel iets anders dan een PNM-sessie. Ja, jaren geleden ben ik ook dansmarietje geweest, heb ik in de jeugdgrot gezeten en ze wisten allemaal dat ik kon zingen. Dus ze zeiden, ja, oei, het moest een vastelovensnummer maken. En dat wordt wel leuk gevonden, maar is het nu echt opgekomen. Toen ging mijn zus in Venlo nummers maken, ging in een vastelovensband, het kriebelde bij mij ook. En toen waren we spellen over aan het doen en er kwam geen alcohol bij kijken. En toen dacht ik, ja, nu is Simone mijn slachtoffer, nu kent ze geen nee zeggen. Dus toen zei ik, Simone, wil ze een vastelovensnummer maken dit jaar? Zei ze, ja, is goed, doen we. Ja, en toen heb ik eenmaal aangezag. En Ja, toen moest ik ook wel zeggen. Dus, En toen kwam de dag erna het appje, ja, gaan we dit echt doen? En toen zei ze ja. En toen zei ik, ja, we hebben wel nog 2,5 week. Dat was een dingetje even in de korte tijd. En tekst en muziek. Maar je ziet allebei muzikaal, dus dat laatste was niet zo'n groot probleem volgens mij, de muziek. Nee, en we hadden een beetje een basis. En de producer Ruud Meijer, Nuberino, deed de productie in elkaar gezet toen we een piano-ideetje doorstuurden. ja, we spelen zelf allebei. Ik speel trombone en Nicky speelt saxofoon. Dus nou, daar hoeven we ook niet lang over na te denken wie dat in ging spelen. Hè. Dus zo waren het verzamelen van muzikanten wel wat makkelijker. Ja, dus allemaal in zat bands en big bands gezeten. Dus die muzikanten boden zichzelf eigenlijk allemaal aan om het te komen Dat is wel doen. makkelijk zo dan, hè? Ja, dat was leuk. Snel bij elkaar. Maar Ja. meetjes aan de macht. Ja, die prinsessen. Prinsessen. Ja, Emancipatie. Vrouwen zijn ook af en toe aan de macht, hè? En dat was dus ook de reden tot je dezelfde avond dat je gezongen hebt bij Kromme Gulden concours direct door kost naar Kesselijk in. Ja. Zeker. Naar de Ja, die prinses. hebben meteen al eens geloesterd. Want die dachten, nou, geen prinsen, maar prinsessen. Laten we er maar meteen naar mij doen. Dus die hebben dezelfde over... Nee. Je ziet wel door geweest en hebt ook gezongen, hè? Ja, klopt. Wij stongen... Ja, volgens mij was net de prijsuitreiking geweest. Ja, klopt. In Kessel. En toen kregen we in één keer appjes en de Rood van Kessel kwam naar ons toe. Hey, Kessel lijkt een prinses. Ja, tof, gang terug. Ja. En niet gauw later volgde van het Kessel eigenlijk dus ook een appje of er dan niet kost te komen. Ik zei ja, nou, we laten de auto in springen en we gewoon. Och, dat Dus, is gewoon flexibel zien en meedoen met Ja, wat er gebeurt allemaal. En de hè? gans in de euforie van de oven natuurlijk al het tweede zien geworden. Dus dat waren... Ja, oké, de auto wint door het podium op. De zaal deed al lekker ja, dat was mee. echt tof. Ja. Dus dat was wel een groot succes, hè? Ja, dat was keileuk. Ja. Nou, dan zien we heel benieuwd of het hij ook zo'n groot succes wordt tussen dit hele grote publiek. Dat hopen we. Dat gewoon ik wel benoemd. Weers, Yes. heb je er lang over moeten denken, die naam? Nee. Nee. En ziet je Weers dan van hoe zoet zo? Nee. Even Vingen we tussendoor? zelf van niet, maar Andere denk ik dus dan wel. Anderen hebben er misschien een andere mening over, maar daarom zien zeeju's weers. Oké. Dames en heren, meetjes aan de macht. Geef ze een groot applaus. Nicky Dankjewel. Seelen en Simone Loze. Meetjes aan de macht. 1, 2, 3, 4. En Pele Maas weer gaan springen met z'n allen! Dus traditie is behuurlijk wet. De hieren zien de baas. Heupen op zichzelf. Nu vrouw die zo slechts goed veel flink gezwet. In ons dorpje aan de Maas. Dit is de plaats. Mijn zinnen die hadden onafhankelijk en slim. En draaien het zaakje om. Meetjes aan de macht. Er is lang zat gewacht. Je bent een prinsessen. Hij je weer bedacht. Meetjes aan de macht. Vrouw die op volle kracht. Vaste lopen flink verbouwen zonder dat ze verwacht. Meegon doen, beste jongens, beste dieren. Voor op vaste avonturen. Meetjes aan de macht, er is lang zat gewacht. Niemand heeft gedaan, meetjes aan de macht. Meetjes aan de macht.
rood van elf. Willen op de vergangstoor. Zie niet meer weg te slot, niet lukken oude stum en breken dit met jou maar af. Meetjes aan de kop, Allah. Meetjes aan de markt, er is langs dat gewacht. Geen prinsen maar prinsessen, hij je wie gedacht. Meetjes aan de markt, rollen u op volle kracht. Was de lopen flink verbouwen zonder dat ze het verwacht. Wie komt nu, beste jongens, beste dieren. De keur op vastelovend vieren. Meetjes aan de markt, er is langs dat gewacht. Wie mij dat gedacht, meetjes aan de markt. Meetjes aan de markt. Maar wie de grote zaal uit, wat ons nou hoest te trouwen. Neem schrijft er met de toffels en gij te water sjouwen. Beste mensen, geen stress. Mogen blijven doen, maar dan vuren prinses. Meetjes aan de markt, er is langs dat gewacht. Geen prinsen maar prinsessen, hij je wie bedacht. Meetjes aan de markt, maar nu op volle kracht. Was de rollen flink verbouwen, zonder dat ze het verwacht. Wie komt nu, beste jongens, beste gieren. Keur op vastelovend vieren. Meetjes aan de markt, er is langs dat gewacht. Geen prinsen maar prinsessen, hij je wie bedacht. Meetjes aan de macht, hou nu op volle kracht. Was de loon bleef verbouwen, zonder dat ze het verwacht. Na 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 na. Meetjes